En de eerste, enige en echte is Rap Granny. Yes. 3. Nou, begin met een rap dan maar, hè, als je zo aangekondigd wordt. Laatst kwam er iemand naar me toe en zei: ik ben zo moe van alles om me heen. De wereld wankelt, nergens sprankelt het meer. De aarde trilt en beeft, in vrede wordt er nauwelijks geleefd. Ze schieten elkaar overhoop, zitten met zichzelf in de knoop. Er wordt gedeeld, er wordt van alles vernield. Geld wordt er gejat, weer eentje van het pad. Instortingsgevaar, niet alleen bij gebouwen. Het vertrouwen is geslonken in dit en in dat. Oh, wat ben ik het allemaal zat. En ik stond daar maar, niet wetend wat te zeggen. Vele zaken vallen ook niet uit te leggen. Hij ging nog even door. Weet je waar ik me zo aan stoor? Gewoon vind je bij niemand meer. Elke keer als ik me ergernissen vertel, zet ik een vriendschap op het spel. Van de week kwam ik nog iemand tegen, met haast verlegen van wat die allemaal heeft meegemaakt. Nou, dat heeft me zo geraakt. Rap Granny, mag ik nog wat met je delen of ga ik je dan vervelen? Zonder op antwoord te wachten, terwijl ik dacht hoe zijn leed wat te verzachten, begon hij over het politieke gebeuren met zijn rode, groene, witte en zwarte kleuren. Toen zapte ik door mijn hoeven. Ook daar zitten vele boeven. Maar ik had het nu toch wel gehad en riep: breekie, breekie, ik hou het voor bekekie. Een voorzichtig zonnetje brak door, niet alleen bij hem. De lucht was weer wat opgeklaard en hij weer wat bedaard. We gingen uit elkaar met een vredelievend boksgebaar. Zonder je stilte te willen horen, zonder afwachtend kijken tot klokken, zonder een gokje te gokken, zonder je stem in mijn oren. Zonder berichtjes te lezen, zonder dat door jou gezegd, zonder de grenzen verlegd, zonder opeens weg te wezen. Zonder te geloven in, zonder te hopen op, zonder een blozende kop, zonder een nieuw begin. Zonder een hint te geven, zonder dit en zonder dat. Zonder je groet, dag schat, zonder min of naar wat meer te streven. Zonder schwung en zonder swing, zonder antwoorden op wat vragen. Zonder het er nog eens op te wagen. Zonder, zo blijft dit alles bijzonder zonderling. En tot slot, voor Martin Wijtgaard. Ik loop al een half jaar met een rap op zak voor jou. En iedereen zag ik hier niet bij een podium. Ik denk, en ik heb geen nummer van jou of geen mailadres. Dus ik dacht, ja, hoe doe ik dat nu? En je hoorde ik dat hij vandaag kwam. Ik had er nog bij me, want ik loop steeds mee op zak. Naar aanleiding van de bundel waar ik zo van genoten heb, Blauwdruk voor een wereldbrand. En je weet het spoken word, wat jij daarin geschreven hebt. Iedere keer als ik het weer lees, krijg ik een glimlach op de mond. Dus nu voor jou een rap. Met een glimlach om de mond las ik spoken van een man, was helemaal in de ban, dichterlijk wel te verstaan van zijn stijl en nonchalance. Zag ook mijn kansen om wat tegenwicht te bieden, zonder in zijn tuintje te gaan wieden. Durfde het eerst niet goed aan, kon het toch niet laten om op deze wijze hem de hemel in te prijzen. Nee, niet echt natuurlijk, maar met een kijk op allerlei zaken en met zijn recht voor zijn raapgedichten wist hij me te vermaken, te ontroeren, te voeren tot het schrijven van. Zo'n geestige, stoere vent die me heeft verwend met zijn blauwdruk voor een wereldbrand zette mij in vuur en vlam om te reageren op een ruwe bolster blanke pit waar ook veel gevoeligheid in zit. I was a little bit afraid, but zoals je weet, this is not a spoken word. Heb het namelijk anders ingekleurd. Maar voordat ik overal spoken zie en ga zwetsen en blijf kletsen, nou deze Granny in de rap, hier maar gauw haar klep. Dat gaan we nu elke dichtmiddag hier doen, hè? En de gedichten naar en over Martin Wijtgaard. Je kan je aanmelden.